Nou, ik doe even geen titels, want daar ben ik nog mee aan het rotzooien. Ook de cowboy van Geeuwebrug miste dat stukje erkenning. Nadat hij voor de 10e keer naast het net had gevist bij de uitreiking van de gouden revolver, vond hij het mooi geweest. De dorpsbewoners keken zwijgend toe hoe hij de ramen aftimmerde, de voordeur steen voor steen dichtmetselde. Door de half open brievenbus konden ze nog net horen hoe hij het oudste lied ter wereld aanhief. 3 akkoorden en een snik. Beste cowboy, schreef ik. Om eerlijk te zijn ben ik niet helemaal overtuigd van uw nieuwe solo act. Waarom gaat u niet gewoon weer ukulele spelen bij de Sissy Boys? Dat was toch veel leuker? Ik denk dat zij er ook blij mee zullen zijn. Laat u mij eens binnen door het kattenluikje. Ik ben zeer klein. U zult zien dat het past. Antwoord bleef uit, dus ging ik zelf maar langs. Tot mijn verbazing stonden er 2 glazen brandy op de salontafel. De sterk vermagerde cowboy keek langs mij heen en wees quasi achteloos op een net iets lager uitgevallen stoel.